Het is geen geweldig duel tussen Volendam en Cambuur. Benamen in de eerste helft net. Net een soort om van te genieten. Of het maat dus een toch wel aardige combinatie om te kieven wezen. Daniels hier maar een goede paas tussen die zien op Xander Houtkoper. Die komt 1 op 1, maar de keeper al is het vanzelfs uit een moeilijke hoeken. En is de redding van keeper Verhulst uiteindelijk prima. De beste kans van Cambuur. Dit is de beste kans van Volendam in de eerste helft. De kopbal op de lotte is van Dylan Mertens. Maar er wordt fluiten troskietjes achter een manschot van Boetenspul. Het is wel de vraag of dat het is. Dit is moeilijk om te zien, maar het neigt naar geen Boetenspul. Tweede helft dan een beetje ongelukkig duel tussen Paul Kok van Volendam en Daniels. Daniels is er van terug, maakt geen overtreding, maar dan even goed het oesje gehouden. Wievelt vol lang, brengt hem dan toch bij Isaac Calon. Die helpt uit, wordt het lang, derde redding. En in de rebound kan de nieuwe Belg Matthias Schils uiteindelijk net al te volle maai. Cambuur krijgt wel heel tijd betere kansen en begint wat meer te drukken. Te drukken op de helft van Volendam. Dit is Matthias Schils en de overtreding. Dus een vrije trap op een aardig plak. Wat voor plak? Een geweldig plak. Want dit is de goal van Xander Houtkoop. Het is een erg vrij doelpunt van Xander Houtkoop. Is het van een linkspoort of een rechtspoort? Nou ja, een linkspoort dus. Want hij draait hem helemaal bij de keeper Verhulst. Die kan er echt net bij. En Cambuur begint dan helemaal druk te zetten. Dit is Martijn Barto, mooi goede paas op Mathieu. De invaller luidt hem goed weer waarom. En dan maakt die bal toch minimaal op de goal. Dat is hij dan net. Dit schot van Daniels. En dus het is een kans voor Len. Cambuur met een ijsdien werkmaatje. Weer een goede actie van Mathieu. De redding van Verhulst aan deze bal, maar er toch echt in. Wordt weer van Lina Alhelle. Toch Mertens. En dan in de rebound nog. Maar dat is een eenvoudige vangbal van de Volendam keeper. Maar deze bal wordt nog correct van Lina Alhelle. Je denkt misschien even zit er. Nou, het zit er correct net. Maar dat maakt het meer minuut. Dit is de grote man van de wedstrijd. Cambuur wint met 1-0 van Volendam. Maar dan kon Houtkoop. Maar ik kon de tip van een oud Volendam-speler. Kevin van Kipperstars die kwam naar me toe. Hij zegt hoek van de keeper, hoek van de keeper. En er stonden toevallig ook 2 man voor hem. Dus, en ik hoorde net dat de keeper die bal daar ook had verwacht. En dus hij deed al een stapje naar rechts. En ja, hij raakte hem ook goed. Dus ja, ik denk dat hij daardoor net wat te laat was. Hoe groot is de opluchting? Nou, wel groot. Dat zie je aan alle reacties. Of nou directieleden, medisch staf, spelers of de technische staf is. Iedereen was wel toe aan de overwinning.